Hoi Ziki. Dit is nou de luchtbeweging, hè? Ja, tof hè? Ja, maar je bent je staaltje vergeten. Ja, dat is gewoonlijk. Oh ja, je bent toch in en al zwart en wit. Ja, kom. Zo. Hé, wat is dat ding daar? Een boterhamdoos. Ben je zeker? Nee. Heel zeker? Nee. Wat is het dan? Een steekmachine. Oké, heel goed. Oké, een paar knopjes en drukken. Dit. Dat kan niet doen. Waarom niet? We gaan naar de toekomst. Binnen 3, 2, 1. Hé, wat is dat ding? Oh. Rustig. Ja, Wat is dat ding? Oké, stop. En wat naar achter. Dat naar achter. En dat naar en dan mooi. Goed. Wat ding maakt het ding? Ja, het is gedaan.